Onder een strak blauwe hemel, werkelijk wel met het Sunke Biossi in de rug. Live vanaf het Pancratiusplein in Heerlen is dit de grote optocht 2015. 211 deelnemers, nummers heb ik het dan over. En het zijn ongeveer 3000 mensen die deze optocht gaan lopen. Het is werkelijk schitterend. Hartelijk welkom. We zijn erbij tot een uur of 5, half 6 in elk geval. Tot het hoogtepunt Prinsenmarkt ten eerste hier voorbij is getrokken. Blijf lekker zitten hoe het gezet, want we hebben een ganse middag voor u. En dat doen we natuurlijk niet alleen. Als eerste wil ik heel even Rob Dijks heel veel Bettershop wensen. Daar is er ieder jaar weer bij. En dit keer heeft hij zijn heup gebroken. Dat ligt toe en ik weet wie ontzettend aan het balen is. Dus Rob, vanuit hier heel veel Bettershop. En we hopen dit in elk geval volgend jaar zeer zeker weer te spreken. Gelukkig hebben we hulp van een aantal heel fijn mensen. Zoals bijvoorbeeld Anne Feiten. Dag Anne. Leuk dat ze er bent. Eerste keer voor dich. Ja, beetje zenuwachtig. Ja, veel met. Oh, jammer, want dat duurt er wel bij. Dat is goed voor dich. Een beetje zenuwachtig. Ja. Wat doe je bij de Winkbulen? Ja, ik doe een beetje carnaval vieren. Ja, dat hoort het eigenlijk. Dat hoort het. Maar dat is ook prinses geweest, heb ik begrepen. Ja, hè? klopt. Van Bindekind. Wie lang is dat geleden? Ja, een tijdje geleden. Oké, maar nu springt sla ik op de wagens en dan ga je iedereen een beetje aanspreken. Yes, klopt. Ik heb het helemaal goed. Succes in elk geval. Dank je. En we hebben Dennis Koppen ook nu. Dag Dennis. Dag Tim. Ook Dick zit dik in de vastelovend, hè? Wat doe je allemaal? Dat klopt. Ik ben actief bij de Stichting Jeugdcarnaval op de Helebaan als jeugdpresident. En dat natuurlijk ook niet te vergeten bij de Raad van Elf van Heerlijke Vastelovensvereniging de Winkbulen. Ja. En de Wagenbouwcommissie. En Dick is wel een beetje zenuwachtig, hè? Beetje wel, ja. Ja, maar dat is alleen maar goed. Dat is alleen maar goed. Dat is Zonder spanning. Heren en dames, heel veel succes vandaag hier in de grote optocht van Heerlen. Dan ben ik nog iemand vergeten, het moment. Ach, je zei het, ja. Hans van der Locht, de opperwinkbuul. Dag Hans. Dag Tim, dankjewel. Wat leuk dat ze erbij bent. Ja, dat moet ik eigenlijk Kom voor je niks vaker? zeggen. Ja, ik kom er geen tukker. Welkom, hey Dankjewel. in Heerlen. Tim. Dankjewel, En dankjewel. lieve dames en heren in de kamer, in de woonkamer. En ik moet in ieder geval één ding vanmiddag. Ik moet zwijgen naar de lui in de bejaarden toe, want dat hebben we gezegd. Even Doe ik zwijgen. even met de Welkom, slotfits. lieve dames en heren. Hey, bij de grote vastelovensoptocht in ons leefstad Heerlen. We gaan er een fantastische middag van maken. De groepen zijn er klaar voor. En kijk eens naar boven het weer. Ja, dit Het is zonnetje schijnt. prachtig. We hadden dit keer zelfs warm, Tim. Ja, we hebben het inderdaad warm. We hebben misschien wat kleine uitjes. Het heeft alles met gisteren te maken. Want de vasteloven is natuurlijk flink begonnen. En als eerste huren we en zien we de stadsschitterij Sint Sebastianus uit Heerlen. Live muziek in de optocht. Je hebt niet vaak voor de slot er extra van geneten. Sint Sebastianus sinds 1459. De stadsschutterij Sint Sebastianus natuurlijk. Altijd als ietsje in de vastelovensoptocht in ons leefstad Heerlen. Met koning en koningin. Afgelopen jaar houden die voor de eerste keer ook het schutterij scheten in Heerlen. En dat hebben ze voor de eerste keer sinds jaren een keer gedaan midden in de binnenstad. En normaal is dat immer op de wei. Maar dit jaar houden ze het hier op Pancratiusplein, een grote happening. De lui wisten niet wat er gewoon gebeuren. Al die korpsen door de straat, was echt een fantastische middag. Dan zien we de mijnwerkersvereniging de Limburgse Koempels. Want ja, het is zich natuurlijk in het jaar van de mijnen, 50 jaar geleden, besloot men om de mijnen te sluiten. En immers zit er alles van af. Dat is Lei Meijsen. Lei, goedemiddag. Goedemiddag allemaal, gelukkig Gelukkig. Wat heb je eigenlijk met de mijnen? Nou, ik ben door de gemeente Maastricht uitgeleend aan Heerlen om mee te helpen aan het succes van het jaar van de mine. Dus vol overtuiging, want de mine schijnt waar we allemaal met groot geworden zijn. De koel, dat was vroeger zo vanzelfsprekend. Ik vind het dus prachtig om daar ook bij te zitten. Heb je zelf familieleden gehad die in de koel hebben gewerkt? Oh, de noem en zo, maar veel waren meer aan middenstandskant. Maar goed, ik weet van vroeger, de bussen die reden, alles rondom de koel. Wat voor impact heeft het op de oud-mijnwerkers om dat verleden weer terug te zien? Want u kunt het overal tegen. Wat voor impact heeft het? Het is nu natuurlijk weer die nog ene keer zeg maar, op het paard gezet. Nog een keer geëerd. En wat vooral voor de regio van belang is die kracht van vreugde, die samenwerking. Ook tussen al die verschillende nationaliteiten. Onder in die koel.
bovengronds, de innovativiteit op de laboratoria, de koeltorens komen bijvoorbeeld hier vandaan. Hè. Ingenieur Itterson heeft die, om die twee dingen, die saamhorigheid, de innovatiekracht, om dat samen te bundelen, om dat aan jonge generaties over te dragen. Die jongeren van nu weten niks meer van die kolen, die zeer nergens zijn. Om dat nog één keer fors aan te zetten, om daarmee naar een nieuwe toekomst voor dit gebied te gaan. Je bent niet maar alleen teruggekeken, daar ben je ook voorgoed gekeken. Ja, want het is natuurlijk met de krim en de vergrijzing, het is allemaal heel. Maar er is zoveel potentie in deze streek. En het jaar van de mijnen is nu bij uitstek gebruik of wordt gebruikt om dat gevoel weer naar boven te krijgen. En nu het gevoel te geven, grootste zin op deze streek, eigen identiteit van de streek die er wel degelijk is. Dat vergeten jullie wel eens. Daar hebben ze in Maastricht in ieder geval gevraagd nu op dit moment. Nou ja, dat ken. Ik heb nog nooit een project metgemaakt waar zoveel draagvlak, ook voor de bevolking is. Ook de koempels die zijn groot. Niet alleen die hier met die pakjes rondlopen, maar ook de koempels die zonder pakjes. Ook de lui die last hebben gehad, die de stup hebben, de gezeik met de pensioenen. Allemaal dat soort dingen. Dat vergeten we nu een beetje. We proberen nu die kracht om te zetten in een positieve kracht naar een goede toekomst van deze regio. Glugelaaf, dankjewel. Glugelaaf. Hoi. Ja, Tim, en het tune van het jaar van de mijnen is dat Virus Wingwiel al meteen al gezegd hebben van daar willen we eigenlijk ook al met. Want dat zit natuurlijk heel diep. Dus we hebben gekozen als Wingwielen dit jaar om het motto te kiezen in het teken van het jaar van de mijnen. We hebben een wedstrijd voor uitgeschreven. En over immers hebben we een fantastisch motto bedacht. En dat wordt door Paul Munsterman zelfs, van Paul en Leo. Oh, echt hoor. De pungel vol spas. En dat wordt onze pungel vol spas. En we zullen vandaag ook veel tegenkomen met de spas in de pungel. En wat ook allemaal met een pungel gedaan kan worden. Fantastisch wie de groepen dat hebben opgepakt. En we vinden het ook hartstikke chic dat die koempels hij vuur aan in de optocht metgunt. Om dat uit te dragen en dat te laten zien. Hoe onze regio zo groot is. De identiteit van Vreugde. De kracht die daarvan uitgaat en de kracht die ze zeker niet kwijt geraakt zijn. Maar in jarenlange ze willen de vuur zetten. En niet, ze hangen echt goed de ramen om de optocht te gewoon bekijken. Rie dik staan hier ook. Het heeft alles te maken met het weer. We hebben de jaren gehad dat we echt stonden te kokeleumen. En ja, dit keer kwam Jeske zelfs een beetje uit. Want het is echt ontzettend lekker warm. Zo'n 8 à 9 graden. Helaas net geen 11 graden, maar 8 à 9 graden. Tijdens deze prachtige grote optocht van Heerlen. En jullie geen oude lui. Ziet je ook de oude bus? Mijnwerker en de hele optocht. En wat vind je ervan pas nu toe? Nee, Wat vind je van de optocht pas nog toe? dat is goed hè. Dat is nog te goed. Geweldig weer over of niet? Maar bleef. Een geweldig weer over toch hoor. Ja, dat vindt me hè. Dan is het zeker dubbel geneten of niet dan? Ja. Dankjewel, Alaf. Die sprak een oud mijnwerker van deze prachtige groep, de mijnwerkersvereniging, de Limburgse Koempels. Deze is ontstaan door een groep enthousiaste oud-mijnwerkers die actief worden op diverse locaties. In het mijnverleden in Limburg, het Mijnmuseum in Brunsum, moest aan denken bijvoorbeeld, of het Mijnmuseum in Heerlen. En intussen is deze groep gegroeid tot eigenlijk een vriendenclub die het Limburgse erfgoed met veel plezier en liefde uitdrukt. De oud-koempel Kortdammer wordt het volgens mij, hè, dat we dan net spraken. En ze gaan nu zingen zelfs. Ja, hier werd het oude boekenlied gezongen. Glück hè? Ja. Glück auf. Und damit soll fahren wir wieder in den Nacht. Und dann fahren wir wieder in den Nacht. In Berg, in Berg, Daar gaan we zo. so liefde mein. Kijk naar de vastelovensoptocht van Heerlen, de grote optocht. Met zo'n
211 nummers. Zo'n 3000 deelnemers uiteindelijk. Terwijl nu op dit moment prachtig het Glück wordt gezongen door de oud-meewerkers. Ja, en voor de lui, die gaat langer metlopen. Zit er ook de bus op de voorgrond. Dat is een van die oude bussen die vroeger de kolonieën af zijn gegaan om de koelmannen op te halen. Zijn dit de originele bussen nog? Dat is een van de originele bussen nog. Wow. En dit is ganz gerestaureerd natuurlijk. En zo af en toe zie je de bus nog wel eens terugkomen. En vandaag heeft hij deze koempels metgebracht. Wat ik merk bij dit soort dingen is dat het echt heel erg veel duikt met de oud-kompels. Als ze Glück Au zingen, dat is echt even een momentje voor ze. Dat merkt ze aan alles. Het is niet meteen beladen, maar het is wel, het gaat heel diep. Nee, maar ik denk Tim, dat het natuurlijk zo is dat vroeger een ontzettend grote kameraadschap onder in de Koelgolf. Ja. Die jongens worden natuurlijk ook ontzettend van elkaar afhankelijk. Het wordt absoluut ook geen eenvoudig werk, het wordt gevaarlijk werk. En ik denk dat er een kameraadschap ontstaan is, die nu zeker onder de jongens nog gaat hebben van ja, we willen dat vasthouden. En we zitten er groeit op dat we dat hebben mogen metmaken. Het zijn wel prachtige bussen eigenlijk, zonder dat die niet Marie als ze bekijkt. Het zijn echt schitterende bussen. Ja, we weten, we krijgen een nieuw busmaatschappij. Misschien kunnen ze een paar van die bussen nog eens een keer restaureren. Dat zou mooi zijn, dat zou mooi zijn. Groot en klein, iedereen kunt kijken naar deze grote optocht van Heerlen. In Heerlen dus, vanaf het Pancratiusplein op L1 televisie. We zijn er tot een uur of 5, half 6 schatten wij zo in. En we gaan door tot het guur en de laatste wagen hier voorbij heeft gereden. Het Prins Mark, de eerste kent zich even de Prins vertellen trouwens. Wat voor mens is dat? Ja, Mark is eigenlijk een gevoelsmens, moet ik zeggen. De afgelopen dagen had huwelijkheid voor de kiezer gekregen natuurlijk. Want ja, zo'n vastelovend, dat is niet zomaar gaat. Ja. De Mark is filmmaker, had zijn eigen audiovisuele bedrijf, marketing wat hij deed. Had ook vorig jaar de jubileumfilm van de Wingbulen gemaakt. Dus oud collega van Dicht Tim. Hij heeft ook nog eens een keer bij L1 gewerkt. Fantastisch. Maar dus is er een echte gevoelsmens. Als ze dan klaar is als prins zijnde, hè, is er dan ook nazorg van de Wingbulen? Want toen valt toch wel in een buurlijk zwart gaat volgens mij als het klaar is. Dat hebben we natuurlijk geregeld, Tim. Want we zitten 3 jaar vast aan die prinsschap. En ja, en eigenlijk voor die leven. Want er is eenmaal prins en voor de rest van zijn leven is ze oud-prins. We hebben een heel goed gilde van oud-prinsen in het Liefstad Heerlen. En het gilde van heel veel oud-prinsen die proberen elk jaar toch de band tussen de oud-prinsen in stand te houden. Organiseren 1 keer per jaar een groot soirée. Of een bal waar... Ze geëerd werden nog een keer, of in elk geval. Ja, hier doen ze dan niet zo geer, maar volgens mij feesten ze toch hier met de lui die nu alle relaties doet om daar naartoe te komen. En ik moet zeggen, ze komen er ook aan in beeld. Ik sta hier nu even Paul Frisse. En Paul Frisse, ik heb gehoord hoe best dat komt. Wat bouwt dat in? Dat is geweldig. 11 jaar geleden stadsprins geweest van ons Leefstad Heerlen. En dan mocht ze 11 jaar later dus dekkant zijn van de oud-prinsen. Deken van de oud-prinsen. En dan mocht ze dat gekleurde groepje mocht ze vuur gaan in de vastelovend. Oké, maar dan als dekkant. Wie heeft zich dan de carnaval ervaren? Ja, dat is ook weer een speciaal. Ik ben eigenlijk de voorzitter van de Wingbulen. En dit jaar heb ik dus een dubbele pet. Ook nog de dekkant van de oud-prinsen. Ja, wie gezegd, oud-prinsen. Een zeer geleerd gezelschap. Net klein kinderen nu op de wagen. Maar dat is helemaal chic en helemaal leuk. Nou, oké, dan veel plezier. Hallo. Dankjewel. En op de wagen stunt ze de oud-prinsen van het Liefstad Heerlen. Allemaal strak in het pak. En je ziet ook dat een aantal van die jongens al geschminkt zijn. Want dat is denk ik het allerchicste van de oud-prinsen. Het zijn allemaal jongens die ook nog een eigen vereniging hebben. En die dadelijk nog eens een keer terug kunt naar het Bekkerveld om daar met hun eigen groep op te stellen. Zo is het een oud-prins in Heerlen te zien. Hey, jouw prins. En dat hebben we al gezegd, natuurlijk het jaar nadat ze prins is geweest, maak ze van die hoge rang terug naar de ganse liege rang. Van Ketelbinkje op de blauwe shoot. Dan gaat ze jaar met de shoot met. En als ze dan goed bevangen wees door die mannen van de blauwe shoot,
Dan maakt ze nog 1 keer met als kapitein op de Blauw Shoot. Dat is zijn 3e jaar. En daarna is ze natuurlijk opgenomen in het gilde van Heerlijkse Oud-Prinsen. En geeft ze met die jongens met hij in de Heerlijkse Vastelovensoptocht. Motto van dit jaar is onze pungelvul spas. En dat heeft natuurlijk alles te maken met de jaar van de mijnen natuurlijk. Daar hebben we het net al uitgebreid over. Ja, sommige mensen die gooien zich eraan, anderen die gewoon nog gaat vrieën met om. Maar we komen het natuurlijk wel heel erg vaak tegen bij ons in deze mooie optocht. We zien nu op dit moment trouwens een wagen van vastelovensvereniging de Particulieren uit Vrijheide. Ja, dat zijn echt van de Oud-Prinsen ook. Af en toe dan zien we andere beelden dan Geert Toes, vandaar excuses toch wel. Dit is nummer 6 inderdaad. De Particulieren dus uit Vrijheide. En die trekken sinds 2011 met hem in een eigen wagen. Dat bouwen ze dan in een loods aan de Voskulenweg. Terwijl nu een vrachtwagen heel erg akelig dichtbij komt. Dus ik ga heel even een stapje op Sido in de hand. Wie van loodsen zijn er ongeveer in Heerlen hoe die dingen werden gemaakt? Is dat, Ja, we hebben 1 ganz grote loods. Ja? Dat is een loods die we samen hebben met de Bokries van Hellehei en CCH van Gebroek. Daar staan ongeveer een 100 wagens. De helft werd gebouwd en de halve ander werd gestald. We hebben nog 1 op de Voskuilenweg en dat is dat er veel toch nog, zoals dat vroeger was, in schuren en in garages. Maar ook nog wel een aantal boeren die loods ter beschikking stellen. En dat is fantastisch dat dat er allemaal kan in de wijken. Ja, Vrijheide, hoe deze groep vandaan komt, dat is een van die wijken in Heerlen Noord, tussen Heerlen en Gebroek in. En daar lopen grote renovatietrajecten lopen door. Een wijk hoe echt de kracht van de wijk weer teruggewonnen werd. Een oude kolonie, waar veel koempels gewoond hebben. En hoe langzamerhand de trots weer terugkomt. Is het heel niet druk, kermis op Nederland, kunnen op die club. Als het aan dezelfde ex-schoenen stellen, beroepsplegen zelfs zien het niet te verspillen. Wat telde van vroeger, heeft wel nog geen vreten, alleen zien we op, die weer niet vergeten. Carnavalsvereniging de Spacebok. Ja, volgens mij hebben ze dat verkeerd geschreven, want dat is Spacebuk. Ik dacht het al eerlijk gezegd. Zo dat de Spacebuk groep van de hele Heikund met Freddy Niehoff erbij. Freddy kennen we al langer. Hij gaat al jaren met in de Heerlijkse Vastelovensoptocht. Is ook vast in het eerste jaar dat hij met opgericht in 1996. Dr. Freddy. En in 2007 hebben die al een prijs gewonnen met hun wagen. En kijk eens wat een prachtige wagen dat ze dit jaar weer gemaakt hebben. De Spacebuk van de hele Hei. Allah Freddy! Wie vindt dan op de beste doen toe? Ja, dat is goed te doen, ja. Lekker, mooi weer, dus perfect allemaal. En wat vindt er het schönste aan de Vasteloven en boete erop toch?
gewoon de spaß met anger en gewoon lekker metkomen met de hele handel. De Spaß hongerie, dat telt inderdaad heel erg hoor. Ja, maar normaal, ja. Nee, maar het komt wel goed. Gewoon gaan ermee. Gewoon lekker genieten, iedereen op zijn eigen manier. En ook wat spaß hebben, dat is het belangrijkste. Jazeker, hartstikke bedankt. Hallo! Er zit 4 rug, nummer 8, CV de laatkomers. Groep opgericht in 2008 uit Heerlen Meesbroek. Dat is een familiegroep. Een hele hoop vrienden erbij. En dat zijn mensen die inderdaad toesten de pakken maken. Inderdaad ook achter in de tuin. Daar bakken ze en dan bouwen ze de wagen. Dus het hoeft niet altijd in de loods te zijn. Het kan ook, net zoals Paul en Leo zongen, 3 keer afgezegd en nog tekort gaan in de eigen zuur. En dat zijn wel hele mooie pakjes, prachtig gemaakt. Het motto, 4 stikken, niet zuiver. Nou, ik moet zeggen, dat ziet er prachtig uit. Dus voor mij is dat wel een goede tijd, denk ik. Het is de grootste optocht van Gans Limburg. Misschien ook wel de mooiste optocht, maar dan mag iedereen voor zichzelf bepalen. Ik neem aan dat de Winkbulen zelf het wel de mooiste optocht vinden. Ik ben natuurlijk hartstikke objectief bedoel ik. De prachtigste optocht van Gans Limburg. Maar dat scheelt, Tim. Ik ben altijd in Heerlen met de optocht. Ja. En ik ben niet ergens anders, dus ik heb geen referentiekaart. Ja, dat is ook zo. Maar ik moet zeggen, we kunnen als Winkbulen natuurlijk op de Mondig en die zich ook wel her en der de optocht te kijken. Ja. Met name de optocht op Mondig in de wijken. Op Mondig is optocht een welte. En is natuurlijk optocht op Groot Genij. Daar komt voor af en toe wel eens kijken. Op de hele baan ook. We wisselen het een beetje af. Overal gaat met te genieten van wat daar allemaal gebasteld is. Ondertussen zien we trouwens de Sniffers Whisky Society. Opgericht door echte Winkbulen. in de stam? Ja, we hebben de Highland Games met naar Heerlen genomen. Oh, ja, ik zie het. En wat hield dat in? Nou, de Highland Games, we zien een whiskyclub uit Heerlen, de Snifters. En toen dachten we, nou dit is leuk zo op deze manier. Maar dan hebben ze mij goed gezocht voor de bom te dragen, dat is niet leuk. Oké. Ja, en we hebben ook de Highland Gay metgenomen, de jongen met de boa. Oké, dan weet voor dat hè. Hey, zo'n optocht hè. Ik ben kapot. En dat moet nog heel even deze man. Want wie lang is ongeveer de optocht? Wie lang loopt het zich? Hoeveel kilometer? Nou, ik denk dat de optocht misschien een kilometer of 2, 3 is. Okay. De optocht van Heerlen is niet echt de allerlangste optocht. Maar we denken dat er wel een goede formule is om het niet te lang te maken. Zodat Lu zich echt goed kan amuseren, dat het publiek ook goed bijblijft. Niet dat ze aan die grote stukken hebben, ze nemen steeds. Dat is natuurlijk hartstikke vervelend om ergens in een stroot te lopen waar nemen steeds. Wie oud is deze route? Is deze route al heel lang vastgesteld? Is het traditioneel deze route? Er is in het verleden wel eens geschoven met de route, gaat klinkt aanpassingen. Maar de laatste jaren moet ik zeggen is eigenlijk de optocht altijd hetzelfde. En ik denk dat we zeker al een jaar of 10 deze route hebben. Maar wie natuurlijk dit de allerbelangrijkste plek is. Het Pancratiusplein. Hoe het echt ontzettend veel leuk komen. Ah, kijk eens die, voor het takkenwief dat wat bij ons komt. Het takkenwief, dankjewel. Dit is de grote optocht van Heerlen 2015 onder een strak blauwe hemel. En zo'n optocht, ja dat weet je allemaal, dat kost een beetje geld. Dus als ik ons heel even excuseer, dan gaan we straks heel even geen boodschappen doen en daarna zijn we uiteraard weer gewoon lekker bij u terug. Maar ik heb zelf begrepen dat we onder het genot van de Highland Games ook heel even nog goed gaan. En straks zijn we dan weer helemaal bij u terug. Kijk je zelf ook even te drinken pakken, dat is volgens mij helemaal geen slecht idee. Het raam openzetten, lekker weer.